we zijn naar het project geweest, naar zeg maar Sparrenburg geweest. Ja. En die tuin daarin, zeg maar, als je binnenloopt, dan heb je het gevoel dat je een soort van een indringer bent. Het is echt de tuin echt voor de bewoners. Ja. Hoe hebben jullie zeg maar zoveel groen in Amsterdam best wel moeilijk is, vooral in de binnenstad, een soort van geïmplementeerd in het project. En wat een van de main ideeën zijn zeg maar, van het project zijn de bewoners bij elkaar brengen, community vormen. Hoe zijn jullie tot die idee gekomen en hoe is het geïmplementeerd in het project? Nou, dit is natuurlijk echt DS. Hè? Zij zijn de ontwerpers van het landschap. Dus je hebt eigenlijk 2 soorten. Dus je hebt deze. En dat is in het Hof. En daar zitten voordeuren aan en dat is openbaar toegankelijk. Dus dit is niet van de gemeente, maar daar komt wel de pakketbezorger of de brandweer of daar wonen gewoon mensen aan. En dat maakt eigenlijk dat het voor die mensen ook meer hun huiskamer is. Maar dat groen, de gemeente Amsterdam heeft dus een beleid op, als je de stad verdicht, dat je dan niet alleen maar nadenkt over dat je meer woningen bouwt, maar ook dat er dieren zijn, dat er de luchtkwaliteit er is, dat er regenwater opgevangen moet worden. Dus de vraag was ook echt nadrukkelijk om daar goed over na te denken. En dus door DS heel erg goed nagedacht over hoe kan je niet dingen apart zien, maar dingen heel erg met elkaar laten vermengen. Dus we hebben de bestaande bomen voor een heel groot deel kunnen bewaren. En er is heel goed gekeken door DS naar van wat voor soort beplanting heb je hier nodig. Wat voor insecten zijn hier, wat voor diersoorten, wat voor vogels. In deze tuin daar is nog iets anders aan toegevoegd. En het gaat eigenlijk over, zo vat ik het tenminste op, een soort besef van dat je dit deelt. En dus bijna alles wat hier groeit is eetbaar. Dus het zijn heel veel kruiden en fruit. Dus dat geeft een gevoel, vind ik, ook van, oh ja, dat kan je dus ook samen iets mee koken. Of, het geeft een ander soort sfeer, denk ik, dan dat het alleen maar is van, naar kijken, niet aankomen. De gevel, want de gevel is echt heel goed geïntegreerd in de Amsterdamse school, in de omgeving. Heeft het meer functies dan alleen een gevel? Ik kan me voorstellen, want we zijn daar geweest, je hebt ook plantjes, je hebt een balkon. Ook bijvoorbeeld op een van de interviews ook bijvoorbeeld wordt gezegd dat het één geheel is en het laat niet zien wat voor typologieën achter die gevels zijn. Ja. Dus dat maakt een soort van één geheel. Ja. Zijn er meer functies van die gevels dan? Ja, nee, eigenlijk zeg je het allemaal. Wij hebben de gevel echt opgevat bijna als een ruimte. Dus er zitten eigenlijk alle begane gronden. Daar zit dus een keuken aan of een werkruimte of een leefruimte. Die hebben ongeveer zo'n nis. Heb je gezien waarschijnlijk. Hè? Dus die 80 centimeter die is toch heel belangrijk. Dus dat is eigenlijk een soort ruimte in je gevel, zou ik maar zeggen. Mensen doen dat ook. Hè? Die zitten daar planten neer. En dat is gewoon een beetje hun space zo tussen de stad en het huis. Dus dat is één ding. Cultuurhistorisch, als je gewoon kijkt naar hoe de buurt in elkaar zit, wat voor kleuren daar zijn, wat voor soort details daar in de gevel zitten. Er zit natuurlijk ook heel veel menging in, hè. Er zijn ook allerlei tijdslagen zichtbaar. Maar als je kijkt naar wat een beetje een soort DNA van die buurt is, dan vonden we het dus heel belangrijk om daar echt vanuit heel erg nieuwsgierigheid daarnaar te ontwerpen. Maar tegelijk om wel iets nieuws te maken. Dus je kan ook zien, het zijn eigenlijk best wel een soort industriële ramen, best groot. Wat meer zo in plaats van. Het is ook best strak. Er zit ook best veel herhaling in. Maar we vonden het dus wel heel belangrijk dat het wel vanzelfsprekend op zijn plek staat. Dat het iets nieuws is, maar dat het wel vanzelfsprekend is. Wat we heel fijn vonden, was dat er dus, wat jullie ook geanalyseerd hebben, er zitten echt allerlei verschillende categorieën, noem je dat dan. Huur op verschillende manieren, hè? Dus commerciële huur, sociale huur, koop. Dat we het heel belangrijk vonden dat niet
dat het project daar niet over gaat. Dat het gewoon gaat over wonen. Je woont ergens.